En het praat heel weinig. En nou beginnen we nou een beetje te herkennen op het eiland. Ja, in de slechte zin, maar dat weet hij nog niet. Ja, ja. Dat kan je ooit zijn. Ja, gaat hij heel populair worden hier in de was het. Ja, ik zie het eigenlijk wel. De zuiver op de grond, weet je. Mensen zijn het zo fijn. Zelf uit de positieve vertraging nu. Dat is ook helemaal niet leuk. Hoi. Heel veel. Maar een spits automatisch. Nou, maar geeft hij me aan. Hij gaat nou snel. Er zijn maar 2 jongens op een rolletje van. Hij echt snel, hè? Dat ben ik. Maar sta ik eigenlijk een beetje wat groter dan. Jouw eigen, hè? Jouw eigen. Ik heb wel foto's bij jou. We komen toch bij elkaar. Leuk heel veel. Spieren maken een foto, maar dat zit op elkaar. Ja, maar dat doen Daan doen elkaar en niks van. Nou, we maken nu wel een foto. Dat zijn gekke foto's. Maar we komen toch bij elkaar. Ja, we moeten daar wel wat afspreken morgen, want dan komt het er niet van. Dan zegt hij toch en dan komt het er niet van. Ja, we moeten toch ergens zeggen wanneer ik kan. Ik heb mijn rooster natuurlijk nog niet. Nee, je kunt er inderdaad beter de adres uitwisselen en dat je dan even zegt van nou over Ja, gewoon alles. Belt. Nou, dat vind ik wel privé hoor. Ja, ik ga mijn telefoon, wat heb ik dan nu? Ik heb een geheim nummer. Ja, je weet. Je geheimnummer, dat is lastiggevallen. Lastigvallen. Geen vrouw. Sabine, dat zou ik al niet doen. Dat zou op de kamer ook. Kijk, daar is je bij je weg. Ja. Staat echt op de kamer. Die zegt ik wat achter de foto. Hier, hij is al weggehaald zo. Ja. Hey, ja, ik zat ook met je handjes dan. Dat wil Ja, rustig ben. Deze band is gesponsord bij Heineken. Geen door is. Dat is echt gezellig. Noem het wat. Berenbok, berenbok, berenburg, berenburg. Foto's gemaakt. Ja, we hebben wel meer leuke dingen. ontwikkelen foto's. Ja, nou dit was ik Duitsbril, hè? Hé, nou versoept. Als we dan iets anders zeggen aan 1 uur zo, maar dan... Een parooi over de bar. Hallo. Holland. Ja, jongen, een beetje krul achter de bar. Ja. Die foto's, hè? Nou, Hey, heb je ook steady shot? ja, is een pornofoto. Ja, hij is zelf van huis. Ja. Had een vriend van ons op vakantie. Ik zal even op de inzoomen, dan kun je je ogen zetten en kijken. Die ging helemaal met een meisje. Je slaat dicht, Joost. Je slaat dicht. Jij bent flesje. Ik ben op luchter. Ik drink alleen cola.
Je bent echt een lefgozer jij, hè? Ja, dat is hij. Je hebt toch geen zin? Je hebt meelopen naar die boot. Dat doet hij dan. Hoe is lekker? Heel goed. Gewoon weer wachten even door. Een beetje. Huh? Op onze manier. Is het niet een goeie. Bij mij met het spel chocola, anders zijn we wel zo. Hè. Waarom nu nog lachen? Ja, doe even die extra. Ja, maar
Hij is gewoon zo. Dit doet die espresso. Nee, echt niet. Echt Hij is wel? helemaal de weg kwijt. Nee. Hij is helemaal de weg kwijt. Hij is helemaal naar de kleuter. Nee, hij is niet aan de kleuter. Een opzoutwegen. Opzout hij hoor. Ja, precies. Hè, slaapkop. En zoutje. Zoute fretkip. Zout en ijs is snel toch? Toch ook? Die zal deze transfer regelen naar Heraklion. Het duurt ongeveer 30 minuten. Ik zal even wat kleine dingetjes, belangrijke punten, waar je rekening mee moet houden. De incheckprocedures die zal ik naderhand even behandelen tegen de tijd dat we het vliegveld naderen. Dan blijft het allemaal wat langer in het geheugen zitten. Voor degenen die een beetje veel alcohol hebben. Jeffrey! Ja, je weet het niet, je weet het niet. Om te beginnen. Zijn paspoort! Ik heb niet bij Die was hier uit Friesland. Ja. Hoe ben jij dan? Ik niet. Even belangrijke dingen. Heeft iedereen de sleutels van de accommodaties ingeleverd? Dus, zo niet, dan sta ik gewoon bij het vliegveld bij te uitstappen. Lever dan de kluissleutels bij me in. Als ze nog niet leeggehaald zijn, geen probleem, dat doe ik wel. Dat ik helemaal niet Kan je hier Misschien wat. Oké, hoe was de reisleiding? Kruisje, rondje. Hoe was de reisleiding? Soms zoveel. Lekker gestoord. Even kijken wat dit allemaal. Meneer, wat zal ik jou maar even uit de dame hiernaast? Moet je adem niet? Ik van meer. Nee, je mag van je Ben je nog wakker? Ik ook? Ja. Doe mijn naam alleen nog. Nou, Zieke wakkerheid hoor. nee. Kom maar uit. Nou zien jullie wel missen hoor mensen. Het is elke keer weer hoor. Ja, ik blijf het zeggen. Dat ene stukje knip je eruit. Ja, tuurlijk. Ja, dat knip je eruit. Hey, maar dat staat hier nu op. Dat staat hier ook Anders op. weet je waar het over gaat. Dus dan ga ik het niet uit. Ik weet het ook. Ik denk namelijk mijn borstje. Shake your ass, baby. Gewoon, goeie voor jullie. Ik heb wel niks, maar ben je het sneden? Gaat het. Ja? Heel dag voor de wagen. Nou wil ik niet meer. Ik ben bang. Kijk. Jij met je auto. Nee, dat moet je wel bang. Nee, maar dat is Jij met Alex daarop komt, dan kom je dus helemaal van rijden van mensen. Dan heb je nog twee minuten doorgelegd. Hey. No pictures, no pictures. Nee. Ja, bij Erik, bij Erik. Paprika, wat je buren.
mijn film. Jawel, ja, lampjes. Ja, dat vind ik ook niet lullig. Nu is je video pas leuk dat wij erop staan. Ja, inderdaad. Hey, oh! Ja. Ja. Vette close-up weer. Dat denk ik, zie je hem toch niet terug, die belt. Nee, die wordt zeg maar op een heel groot scherm bij de reunie wordt die. Ja, precies, jouw pukkel. Hij is heel leuk. Dus ik jij rot, hè? Waar kwam die vandaan? Hij is zelf. Dat is echt genoeg. Het is 5 toe. Oh, hij heeft er ook in zijn haar. Dat is 5 over 5. Tattoo. Hallo. Ik heb zo'n paar keer achterna al door geweest. Maar dan denken ze dat ze je nodig hebben. Wat samen zijn. Heel gezellig samen zijn. Ja, we hebben dus ouders gemist het Sjaalderik. We hebben 4 uur de vertraging gehad, ongeveer. Half vertraging voor de koffers. Ja. Dan hebben we een kwartier vertraging met de trein. Zwolle was het een half uur vertraging. En dan moeten we... Hoe lang Dus we zijn 6 uur vanavond al thuis. Ja hoor, ze zullen ooit ons bed vinden. Ooit. nou, zelf. Dat wordt echt geen trekkerrijden meer vandaag. We zijn 24 uur wakker nu man. Nee. Ik denk dat het niet verantwoord is om met jou op de trekker te laten gaan. Maar ze echt als een zombie. Dat is gewoon een levend kastplantje. Automatische gas erop, tweede versnelling. Wat is het gaaf. En mooi even Hoe kan er wel zwielen bij je. haar? Even zwielen. Nou, ik heb mij ook een reet op bed zwielen. Jij zou toch helemaal niet meer op bed zijn, hè? Jij zit niet op bed. Hij niet, nee. Ik ga niet op bed, nee. Nee, ik ga niet op bed man. Dat zou ik niet. Echt niet. Ik doe geen moe of zo. Nee. Valt wel mee. 3 uur is daar niet van. Mooi kind dit. Ja, we leven nog. Ja, we leven nog. We hebben alles overleefd. Wat is dit overleven? Turbulentie onderweg. Nou, dat was niks. Maar net of je in een auto staat. Overigens over een hommelweg. Zwaai, van safari. Ja, dat is een Jeep Safari. Dat zou Rob ook al Jeep Safari, alleen Rob vond de Jeep Safari wilder. Ja, dat is waar. Nu met mijn handen tussen je benen, hè? Nee. Wordt wel Ik weet gevaarlijk. dat ik dit met mijn handen heb. Ja, ik voel me een beetje vervelend. Dan heb je wel een gekregen. Vindt me ik helemaal niet erg. Maar ik heb het zo gedaan. Oh, mama. Maar is mijn haar niet goed trouwens. Wat gaat schelen? Hij heeft de Jezus in zijn haar. Hm? Je hebt de Jezus in zijn haar. Ja, nog steeds. Wat zeg jij dan? Stug volhouden. Precies, wat dacht jij dan? De kop van mij hoeft er ook echt niet op. Echt wel. Echt niet. Nou, je hebt er een ding. Is het maar heel gezellig. Geef het maar. Created the other half right away, taking on